Hello. Andy here. How are you? Let's talk about the Dutch and Afrikaans languages. Afrikaans is a daughter language of Dutch, mainly spoken in South Africa and Namibia. It is a separate standard language rather than a national variety, unlike Netherlands Dutch, Belgian Dutch, and Surinamese Dutch. An estimated 90 to 95% of Afrikaans vocabulary is ultimately of Dutch origin. So there are few lexical differences between the two languages. However, Afrikaans has a considerably more regular morphology, grammar, and spelling. There is a high degree of mutual intelligibility between the two languages, particularly in written form. Research suggests that mutual intelligibility between Dutch and Afrikaans is better than between Dutch and Frisian or between Danish and Swedish. Mutual intelligibility tends to be asymmetrical as it is easier for Dutch speakers to understand Afrikaans than for Afrikaans speakers to understand Dutch. In the next part, let's listen to the beautiful sounds of their languages. 1 2 3 4 5 6 7 8 Negen. Negen. Tien. Tien. Hallo. Hallo. Tot ziens. Tot ziens. Goedemorgen. Goedemorgen. Goedemiddag. Goedemiddag. Goedenavond. Goeienaand. Ja. Ja. Nee. Nee. Alsjeblieft. Alsjeblieft. Dank u wel. Dankie. Dank u zeer. Baie dankie. Het spijt me. Jammer. Links. Links. Rechts. Rechts. Rood. Rooi. Groen. Groen. Geel. Geel. Oranje. Oranje. Donkerblauw. Donkerblauw. Lichtblauw. luchtblauw. Lichtblau. Bruin. Bruin. Paars. Paars. Wit, wit, Roze, Pink, Zwart. Zwart. Grijs. Grijs. Het hoofd. Die kop. De wang. Die wang. De hals. Die nek. Het haar. Die haar, Het oor. Die oor. Het oog. Die oog, de neus, de neus, de neus, de mond, de mond, de knie, de knie, de elleboog, de elleboog, die enkel. de enkel, Het enkel, het been, die been de voet. de voet, de voet, de duim, die duim de vinger. de vinger, de vinger, de die pols. De arm. Die arm. De hand. Die hand. De vader. Die pa. De moeder. Die ma. De zoon. Die siën. De dochter. Die dochter. De broer. Die broer. De zus. Die zuster. De maandag. Maandag. De dinsdag. Dinsdag de woensdag, woensdag, de donderdag, donderdag, de vrijdag, vrijdag, de zaterdag, zaterdag, de zondag, zondag. Het winterkoninkje had vroeger zijn nest in de garage. Toen beide oudjes waren weggevlogen, ze wilden iets eten voor de jongen halen, en hadden ze de kleintjes helemaal alleen gelaten. Die winterkoninkje heeft altijd zijn nest gehad in die garage. Jan het red beide ouers uitgevlieg. Hulle wou iets kon kry het vir hulle kleintjies om te eet en het die kleintjies heeltemal alleen agtergelaat. Na 'n tydjie keer Vader Winterkoninkie terug na huis. "Wat is hier gebeur?" sê hy. "Wie het julle kwaad gedaan, kinders? Julle se wel allemaal doodsbang." Na 'n rukkie keer Vader Winterkoninkie terug huis toe. "Wat het hier gebeur?" sê hy. "Wie het julle seer gemaak, kinders? Julle is allemaal doodsbang." "Oupa," sê hulle. Ze. Er kwam zojuist een grote boeman voorbij. Hij zag er zo woest en afschuwelijk uit. Hij staarde ons nest in met zijn grote ogen. Dat maakte ons zo bang. Oe, papa, zei Elle, Iem of van een grote boeman is zo pas voorbijgekomen. Hij heet zo kwaai en akelig gelijk. Hij heeft in ons nest ingestaard met zijn grote oe, Dat het ons zo bang gemaakt. Ik begrijp het, zegt vader Winterkoninkje. Waar is hij heen gegaan? Nou, zeggen ze. Hij ging die kant op. Ik zie, zei vader winterkoninkje. Waarin is hij gegaan? Wel, zei Helle, hij is gegaan. Wacht, zegt vader winterkoninkje. Ik ga achter hem aan. Maak je geen zorgen, kinderen. Ik zal hem pakken. Daarop vliegt hij hem achterna. Als hij de bocht omkomt, is het de leeuw die daar rondloopt. Wacht, zei vader winterkoninkje. Ik ga achter hem aangaan. Moet niet bekom er niet kenners. Ik zal hem krijgen. Daarop vliegt hij hem achterna. Toen hij om die hoek komt, is de die leeuwe daar rondlopen. Maar het winterkoninkje is niet bang. Hij gaat op de rug van de leeuw zitten en begint hem uit te schelden. Wat voor reden heb jij om naar mijn huis toe te komen? Zegt hij. En mijn kinderen angst aan te jagen. Maar die winterkoninkje is niet bang, nie. Hij klimt op die leeuwse rug en begint hem om uit te schelden. Wat er de reden deed jou naar mij huis toe te komen? zei hij. En mij kunnen zo bang te maken. De leeuw boeit het niet en loopt door. Dat maakt dat de kleine schreeuw lelijk en nog verder uitschuld. Je hebt geen reden om daar te zijn, zeg ik je. Die liefst om niet, eraan annie, in jouw aanloop. Dit maakt dat die kleine screwbekje om nog erger uitscheld. Jij hebt geen reden om daar te wisten, zei ik voor jou. En als je terugkomt, zegt hij, nou, dan zul je zien. Ik wil het eigenlijk niet doen, zegt hij, en tilt tenslotte één van zijn benen. Maar ik zou je rug zo breken met mijn been. En als je terugkomt, zei hij, wel, dan zal je zien. Ek wil dit nie regtig doen nie, sê hy en tel uiteindelik een van sy bene op. Ek sal in 'n sekonde jou rug breek met my been. Hy opvlieg hy terug na sy nes. So, kinders, sê hy, ek het die een en lesse geleer. Hy sal nie meer terugkom nie. Daarop vlieg hy terug na sy nes. Daar's hy, kinders, sê hy. Ek het daai een les geleer. Hy sal nie terugwees nie.